Sven Bolt Sittard, groep 2. Danielle Stok en Savannah Peters tekenen voor de choreografie. En zij gaan dansen op het Safri Duo. En het liedje heet Sweet Freedom. Een hele grote groep zo te zien. Dus even wachten tot ze op de plek staan. Zo zeggen dames, succes. Dat is wel leuk. Listen to a different drum. Can't you see what's going on deep inside your heart? Always searching for the real thing. Feel like it's wrong. Leave all the madness and stay. We'll be dancing in the